En BSK Denemarken, dat staat voor Broederschap, also Brotherhood. In het paars met geel strepen. En BSK Denemarken, dat staat voor Broederschap, also Brotherhood. Ja, dat is goed. Dus op zich een mooie wedstrijd die wij aan zoals je. Jazeker. Dus is het touwen zo geven de tijd genomen om een liedje mini-bespreking te doen. Dus op zich een mooie wedstrijd die wij aan strategieplanning. Precies. Zoals je. Jazeker. Dus is het touwen zo geven de tijd genomen om een liedje mini-bespreking te doen. List hingend. Strategieplanning. Precies. De marshals komen te plak. De marshals kunnen herkennen onder gele gewaan uniform onder de zijkant. En in de lijst geel met zwart gestreept. De marshal is in feite gaan uur zijn herkennen onder gele gewaan uniform onder de zijkant. En in de lijst geel met zwart gestreept. En wij dus scherp feite gaan uur zijn kiesgevochten. We hebben er meerdere omdat er op meerdere plakken een soort actieplak vindt. En wij dus scherp eigen beneden winnen. Dus bij de teams in de kleed staan de marshals om te zien wanneer we beginnen. Dus bij de teams in de kleed staan de marshals om te zien wanneer we beginnen. Een mooie tekst is dat in beeld is en welke filters in de lijst in. Aan de linkerkant is Stouders, aan de rechterkant is BSK. Iedere vechter heeft ons een mooie tekst in zetten. Een beeld is welke filters in de lijst in. Aan de linkerkant en van voren met een foto's maken dus BSK. Iedere vechter heeft ons een zetten. Een tag die we kent als ze de lijst binnen. En van voren met een foto's maken dus bij iedere keer. Deze plaatjes kunnen inderdaad mooi behoren waar je stenen. Ja, want onder de helmen is natuurlijk Tauros echt een mercenary, een huurling bewijs van. Deze plaatjes is inderdaad mooi benoemd, waard waar je stenen. Tauros echt een mercenary, een huurling bewijs van. Voor Noordteam. En we gaan los! Oké, de marshals zijn klaar. Oh, klaar voor de tasselkrauw. De witte buiten, sterk. En we gaan los! Dus de runner. Oh, rustig moet je. Ja, je hebt een heel mooi beeld van Tauros. De witte buiten, sterk. Dus de runner. Dit van BSK. Rustig moet je. Ja, je hebt een heel mooi beeld van de helbedeur van Tauros. Het is mooi dat ik het kan dekken. En dan komt de clinch onderlist. Van BSK. En maat hem helpt. Dan komt de bal onder gaat dekken. En dan komt de clinch onderlist opholen. Maat hem helpt. Dan komt de bal onder. Zij vuurt nou mijn man minder. Maak een klap opholen. Er is hier in Delgang. Van BSK. Zij vuurt nou mijn man minder. Dat komt daar. Oh! Mooie takedown. Prachtig. Zoals je dat mooi erin en een tackle gemaakt en een beach doen. Mooie takedown. Van Taurus base gaan naar beneden drukken terwijl die onderlist hing. En dan is je dat mooi erin en een tackle gemaakt en een beach doen. Die Jerm houdt op zijn plak. Dus je zit 12 man van Taurus base gaan naar beneden drukken terwijl die onderlist hing. En een keer hoe kusjes die van base gaan naar beneden en it's a match. Die Jerm houdt op zijn plak. Eerste ronde keer van Om Taurus. die te krijgen, dat is de manier om naar de groep te krijgen. En een keer hoe kusjes die van base gaan naar beneden en it's a match. Eerste ronde keer van Taurus. Iedereen heeft hun plak in de lijst van de tweede ronde. Goeie vjochters, zeg. Goeie vjochters. Iedereen dit waarom hij hun plak in de lijst van de tweede ronde. Er komt een wissel aan te zien. Ja. Er komt een wissel aan te zien. Ja.
En een wissel bij Taurus. En een wissel bij Taurus. Zakleven en geef mij de tweede ronde verder. Fight ready. Fight is ready. Start fight. Zakleven en geef mij de tweede ronde verder. Fight ready. Fight is Mooi ready. mooi met. Start fight. En weer afwachten bij beide teams. Ja, fantastisch. De moeite qua mooi met en qua ondervinden. De eerste een Guinea is aan de rechterkant. En weer afwachten bij beide teams. Ja, fantastisch. Rustig. De linkerkant die dekt qua hem. ondervinden. De eerste zou ik zeggen dat is een buddy systeem is. Dat het 12 die naast elkaar staan elkaar dekken. En er is actie in de linkerhoeken. De linkerkant die dekt hem. Dus het zou zeggen dat het een buddy systeem is. Dat het 12 die naast elkaar staan elkaar dekken. En er is actie in de linkerhoeken. In de vechtsportwereld is het in teamverband als de wand. Je bent echt op elkaar aanwezig. Nou, dat is eigenlijk net als mij de enige sport wat in de vechtsportwereld is in teamverband als de wand. Ik heb mooi aan de list. Je bent echt op elkaar aanwezig. Oh, die kiet er goed in. Ja, absoluut. Ik heb mooi aan de list. Oh, die krijgt hem hier. Oh, oh, die kiet er goed in. BSK's naar beneden. Oh, die krijgt hem hier. En hij is ziek naar de plak met een roodje. De man maar die scherp om. Vecht van BSK's naar beneden. En hij is ziek en een takedown met een roodje. De man maar die scherp om. Oh, het is nou. Jou wordt het in 2. En een takedown. Oh, het is nou. Jou wordt het in 2. Taurus, 12-0. Mooi. Big round of applause also from Denmark. The victory therefore goes to Taurus. Taurus, 12-0. Big round of applause also from Denmark. BSK.
Partizan gaat eruit. Iemand van Partizan gaat eruit. Aan de naaier komt erin. Aan de naaier komt het moderne systeem. Het inscant wordt moderne systeem. En de check zit alles vast. En de check zit alles in orde. Is alles in orde. Ik heb nog wel een van. Ik heb nog wel een van. Leg je nog in verboden of light bij in verboden of light bij in. Ja, dat is wissels. Dat is wissels. De list gaat weer dicht. De list gaat weer dicht. Wat wel. Wat wel. De filters ben kleden. De filters ben kleden. En we zijn los. En we zijn los. Oeh, we knallen de hut in. We zult op deze stream nemen. We zult op deze stream nemen. Actie onder de sheetkant. Meteen met actie onder de sheetkant. Ben jij de klappen van de die kan je erin knallen. Die kan je erin knallen. Ja, het gaat er net zachtzinnig rond aan. Het gaat er net zachtzinnig rond aan. Kijk. In de helft van Warriors of Light. Ik heb het met helemaal goed. Tweede man is daar. Tweede man. We hebben gewonnen. Wie zit techniek? Simpel. Zet alles in. Dus in de finale als je het parties op in de Behind je het uitvoert. Wat hij naar Sjoen nog een beetje vet is. Wat er is. Warriors of Light, ja. Warriors of Light in de Oekraïne. Ja, je kan soms raken klappen. Zo zit ik zelf op een bot. Maar 1200 pielen van de moord. Je best een kouwen die we straks horen. Ben ik hut raken van 1200 pielen. En ik heb nog best al Vet, ik ga allemaal veel trokkoe. Maar ja. Volgende keer dan zit ik op mijn nice stijl. Laatste plaats. We zullen naar bejaard. De Leeuwen Bejaard is de winnaar van de finale van Europa dit jaar. En dit wordt een snelle mensen onbekend om de hut en snel in te gaan. Echt een goed team. Vechtje. Dus nu krijgen we bijjaar. Ja. Veers lukt niet, maar Bejaard is nummer 1 van Europa. En dit niet de hut te bollen. Ik heb ze van de Mons in de Frans en ze ben knetterhut. Correct. 2. Ja, dan krijg je gas erin. De linie is brutsen. En bedoel de meeste mij 200 beelden. En deze beide teams binnen Prime betekent dat ze top zien van de wereld Europa. En Bejaard
Dit is echt een moment van de meesten die voort en ha. Het wisselmoment is maar dat ze even op adem kunnen komen. Want het is een zwiere sport. De meesten bedenken dat het een uitputting is en daarna... Het is echt een moment van de meesten die voort en ha. armen van 24 Het wisselmoment is soms maar 40 dat ze kilo bij even op sommigen. adem kunnen komen. Want het is een En zwiere dus sport. bij jou meteen links wel een stik naar voren stappen. Dus neem het tripod van dat het een uitputting is en daarna... wat een takedown! Mijn halve in de poort. Oei, oei. En dus juist bij jou meteen links wel een mooi stik naar backkick. voren stappen. Hadden wij hier Neem het welke? tripod van de list. Oh, en dan ging het bijna hier nog een takedown en het is Het is al poort. het zit Oei, nog. Ja, maar iemand, als ik kan beide delta. Mooi backkick. Hadden wij hier welke? is een medical. Oh, en dan ging het bijna nog hier nog een Medicals van de takedown Search en and het is Rescue goed. team die wij erbij hebben. Bij het zit Ja, al. de verwachting. Als ik kan beide delta. Ja. Er is iets aan de hand, is een medical. We're saying live to the mighty Attila. Ja, de medicals van de Search and Rescue De team die wij Fransen erbij lezen hebben. eruit voor het toernooi. Maar zij doet de verwachting. En Blue is een eerste sterk team. Ja. Absoluut. De volgende ronde die erom komt is White Company, het topteam van Engeland. Engeland en de Prague Trolls. De Fransen lezen eruit voor het Ik toernooi. heb echt wel een mooie Maar pot zij verwacht. doet Beide zijn goede teams. Zet me hield op White Company. Volgende ja, ronde die erom komt is White op zich Company, wel, maar het topteam Het van is een easy sterk team. Maar we weten net wat en de Prague Trolls. Dat Die is raar. Raak Ik in heb de echt wel hole, een uit mooie de pot bloedneus. verwacht. Beide zijn goede teams. Get bij de spot, het giet huts in hut. Zet me hield op dat White even- Company. Maar hij laag het erom, het Ja. valt allemaal wel mooi. Op zich wel, maar En het zou vast net de het eerste is keer een easy wezen. sterk team. Maar we weten net wat dat Die is zegt raar. Raak in de hole, uit de bloedneus. Paul Kurzak van En Rob. get bij de spot, het giet huts in hut. Dat even. Maar hij laag het erom, het valt allemaal wel mooi. Ja, En het zou vast net de eerste keer wezen. Continuing this now from the United Kingdom. Dus White Company in het wiet, mooi de zwarte Paul streep. Kurzak van Rob. Zin de Prague Trolls, team captain, uit Praag uiteraard. Czech Republic. En man op een fjord dat. Dus White Company in het wiet, mooi de zwarte streep. Het wordt een interessante match. Ik verwacht Zin de je wel dat Prague White Company. White Company, ja, ik ging Praag ervan vanuit uiteraard. dat zij met de winst door de hal beginnen, maar Prague Trolls gaat het net makkelijk match. Nee, zeker niet. Er is een team van Het mensen wordt een die, interessante die match. het net Ik samen verwacht je wel bijhoudt. dat White Company. White Company, nee, bij William. Het is vanuit dat zij met de winst Dit door de gaat hal Hutchin beginnen, Hut. dit gaat Hutchin Hut. Prague Trolls gaat het net makkelijk match. Nee, zeker niet. Er is een team van De mensen Night Marshal in het die het net samen bijhoudt. Rechts hebben we dus Ja, White nee, Company. bij links William. hebben we Het is Prague Trolls. krijg je Dit toch de gaat vechters Hutchin twee Hut. binnen. Dit gaat Hutchin White Company clear. Start Los. fight. En ze komen op tempo op grauw. En een Martini. En een Martini. Oh, en die helpen die jongen. Rechts hebben we dus Dat White is een mooie Company. tik. Links hebben we Prague Trolls. Krijg je toch de vechters White twee binnen. Company. Een White team Company dat clear. nooit met 1200 Los. vechters. En hier van Oh. Prague Trolls politiewapen. En Dus terug naar de tempo list. En hopen dat ze En een kunnen op Martini. dit zien En wapen. een Martini. Ja, Oh, zat er en een die Mike helpen bij. jongen. Dat weer een mooie tik. Dat ben ik gevaarlijke momenten als het geen wapen. Oh, en die van Prague Trolls niet nooit met 1200 Als vechters. het ook geen En wapen hier heeft, van Prague dan Trolls is het mijn politiewapen. En Dus terug naar dan de mag je eerst list. naar de list gaan en hopen dat ze kunnen op dit zien wapen. Ja, dan horen mij daar nog wel deel proberen te halen. Dat ben ik gevaarlijke momenten als het ook geen wapen heeft. Oh, en die van Prague Trolls heeft dan. Hebben we het heel Pootje goed haken, gehoord. als het ook geen wapen heeft, dan Maar hij is het kan net het geen goed wijsband. crosszetten, maar hij heeft hem wel in Dan mag bedwang. je eerst naar de list gaan Zijn rennen. maat om pakt naar oren wapen. erbij. Ja, ja, ja. En giet Dan bijna horen de mij daar helft. nog wel deel Hij bloedt proberen bij te de halen. hand. Goed rennen. Gevaarlijke situaties. Dit is vol teams met 1200 wapen. Hebben we het Pootje heel haken. goed. White Company is een team dat crosszetten, maar hij heeft hem wel in bedwang. Zijn maat pakt oren erbij. En giet bijna de helft. Hij bloedt bij de hand. En de bielen. Goed rennen. Dit is vol teams met 1200 wapens, dus die 1200 bion. White Company is een team dat nooit met 1200 Prins Wij. bions vecht. Alleen nog maar zwart en schild. Kraaktrol. Maar het schild en de bielen. Uit de Klinswij. Hallo. Dit. Probeer het als we willen. Dit. Als we willen. Het is ontzettend zwier als je samen kan hingen. En dan kan ik samen die delp weer rijden.
Albert is wapen, tactisch broekt, om een kleintje te voeren op zijn zinstonden. Praagtrolls, Gietern, op een holle zo'n maar ze weer wel irritant. Doe veel ze wol. Veel ze wol. En het teken komt voor Praagtrolls, maar poets bij de tuut. Af en toe Sylvie Oranje, Iga perfect. Eigen livestream denk ik, als film maken. Hier in het hoekje, gezellig. Denk je mij zijn om? Ik heb toch verwacht, maar dat kampioen Oerhoorn had. Dat is toch wel een einde ervan hier maken. Wat als zij dat net kennen. Team. En ze dat is het voor Praagtrolls is aan boden. En het is juist de uitputting onderling van de lijst. Praagtrolls maar 1200. Twaalf vet, eruit. Intussen kan je voorstellen, naast me Bob Nijboer. En ik ben Nathan Veldstra, voor je livestream. Filmpje beide, we hebben volgend in grote teams. Ben jij nog net naar de en de knockout. Nathan Nijs met vragen Askia Nederland. En ik weet dit keer een huurling van Leidse Steel 2 Nederland. Zoals jij mij soms kleine list, soms kleine list. Zij is dat. Zo zien we voor de Blijberg, NASCAR in de lijst. En dan moet je soms in de lijst, maar dat is heel mooi van sport. Exact, en dit mijn wederzijds respect. Je houdt een kwa om eren bewijzen van en hij die het tafel leven, of een bier kan drinken, kan niet maar op. Zij is dat. Het is een sport met een soort gunstgepaard net zoals hoe het soms gaat. Klaar. Praagtrolls is klaar. De mensen klaar. Hoe is maar de morsel zat ze? Dan zal er ergens iets opletten met worden. Oké, Martin van Lees, ready, company, and go. Beide agressief op elkaar. En een front. Die slaagt nou even. En die wordt zien in je rand. Een runner in de hoeken. Albert die ja. En dat is het zwaarste die hiervoor. Heel mooi. Alert is zeer belangrijk in deze sport. Het is nooit bij komt. En het is gezellig van de lijst. Het zegt blokkeren, een goede move. Dat zit best. Is het hier? Blijf op de grond. Maar dat is. Maar je mag net let op. De zinstander. Het kenmerk dat een van je vrienden stelgang is die op een groen leidt. Ja, het klinkt heel stom, maar hoeveel mensen die wel net hoe strukkelen soms. Stop 5. Ja, maar dat is. Dat wie. Maar net let op de zinstander. En het kenmerk dat een van je vrienden stelgang is die op een groen leidt. Lange rondes. Ja, het klinkt heel stom, maar hoeveel mensen die wel net hoe strukkelen soms. Stop 5. Maar goed volgen van de Praagtrolls. Absoluut. Van beide teams. En het Full White Company, zoals we verwachten.
Lange rondes. En dan hebben we Western Tower. Maar goed volgen van de Praag trouwens. Winnaar van Absoluut. dit Van beide gevecht. teams een geweldige prestatie. Komt zien White Company. Precies. En die match wordt heel interessant. En dan hebben we Western Tower, Chiabri. De winnaar van dit gevecht. Komt zien White Company. Precies. Ah, tempo erin. En die match wordt heel interessant. Stefan de List, een van de Nederlandse vochters. Die gaat snel, hè? Die het tredde team wat Nederland zijn, een beetje on het opzetten is. De bokkenrijders. Stefan de List, een van de Nederlandse vochters. Die het tredde team wat Nederland zijn, een beetje on het opzetten is. De bokkenrijders. Maar Gavin Stewart, die in Heine 34 jaar is. Ik denk dat wij dit net eens hoeken te dwalen zijn. Jij hem thuis wel. Maar dan lijkt het haast wel, ja. Gavin Stewart. In het zwart hebben we dus Western Tower. En ik denk dat wij dit net eens hoeken te dwalen zijn. Jij hem thuis wel. Dan lijkt het haast wel, ja. In het zwart hebben we dus Western Tower. Western Tower uit Rusland. En in de linkerkant, in het blauwe wit, Chiabri. Ja, zoals je hem al Western Tower uit Rusland. Ja, dat werkt. Volgens mij komt Chiabri uit Belarus. Ja, zoals je hem al merken tussen als kindelijk. Zou je hem zo gaan een soort Oostblokland eigenlijk in deze sport. Ja, dat werkt. Ik ben echt taai en hulp jochters. Chiabri uit Belarus. Oh, de klam van de 1200. Zou je hem zo gaan een soort Oostblokland eigenlijk in deze sport. Ik ben echt taai en hulp jochters. Oh, de klap van de 1200. De klap van Western Tower. Dezelfde kerel die mij deelt het hele weg nog. Oi, op het voet van haar. Oh, en hij helpt hem aan. De klap van Western Tower. En het in. Dezelfde kerel die mij deelt het hele weg. Ja, die klap gewoon. Op het voet van haar. Oh! Oh, en hij helpt hem aan. Hoppakee, en nee, down. Dus tussen beide mij de poorten weer gewonnen. Er wordt klemt in de poorten, er wordt honger onderlegd. Oh! Honger qua. Takedown. Dus tussen beide mij de poorten weer maar er wordt klemt in de poorten, er wordt honger onderlegd. Dat is het absoluut net. Honger qua. Oh, mooie klap. Ik denk het haast een beetje op knuffel hier, maar... De eerste van Chiabri is al del. Dat is het absoluut net. Western Tower mijn overhand, dat wordt net zo noemen. Oh, zeker net, en snel hoor. De eerste van ik Padel. Hier van hemzelf. Maar? Oh, Stieter? Nee, hij overhand. Hij is del. Hij is del. Is hij del? Ja. Zeker net, en snel hoor. Nee, ik Padel. Hier van hemzelf. Maar? Oh, Stieter? Nee, hij is del. Hij is del. Is hij del? Ja. En stop fight. Nee, net, hij is dit. Dan is Douw clear. Dus het is 14-12 nou. Ja, dan witte vlaggen in de ring gooit. Dat is de ronde. Dan is het gauw clear. Op zich verstandig besluit. De besparring in 40 mei in zo'n situatie. Dan witte vlaggen in de ring gooit. Dat is de ronde. In plaats van dat ze helemaal landslaan worden. Op zich verstandig besluit. De besparring in 40 mei in zo'n situatie. Even nu rusten. Maar de Wolfrip helpt hier nog het een soort lucht en een soort te pakken. Maar alsnog is er een uitputting. Exact dat. Je zult een vechter voor Western Tower even nu rusten. Maar de Wolfrip helpt hier nog het een soort lucht en een soort zicht. Maar alsnog is er een Valgion is een soort zwart, enkelzijdig. Het is maar een vrij breed lemmet, dus je kan er neigen en die dingen komen wel om. Valgion is een soort zwart, enkelzijdig. Alle wapens zijn wel stom. Ze komen het om. Ja, maar een vrij breed lemmet, dus je kan er neigen en die dingen komen wel om. Het is steel op steel, maar alle wapens zijn wel stom. Ze komen het om, maar we kunnen net stekken, we kunnen net snijden. Nee, zeker net. Het is steel op steel. Maar een bekende Wolfrip is scherp, dat echt een populair helm in de sport worden, totdat ze zo'n soort adem en zicht heeft. Nee, zeker net. Je bent een bekende Wolfrip. Echt een populair helm in de sport worden, totdat ze zo'n soort adem en zicht heeft. En gaan we los. Ronde 2.
Teams ready. En we 2-1-2. Klassieke opstelling in de boven. In het midden het center, de runner. Zoals het center van Western Tower. Ja, die probeert nou om die halverwege te komen. Hij zit erachter. Opstelling in de boven. Hele mooie positie. Ja, Om precies. die wel te En dat houden. gebeurt dan dus. Hij draait zich recht. Center en de runner pakt hem. En halverwege. Oh, dat is een mooie klap. Hele mooie positie. Ja, Dus precies. dan weer wel En dat gebeurt dan dus. fast. Hij draait zich recht. Dat is net zo en de runner in de duel pakt hem. En halverwege. Oh, dat is een mooie klap. Just dat is schade met een sabel vast. Je toch echt wat meer pine brengen. Bol in de duels. Ah ja, Daar is hij van Western Tower. Dat is hier van. Het doet wel schade met de boven. Het is een fjouwer Wil je op toch dit echt wat moment. meer pine brengen. Ah ja. Daar is hij van Western Tower Del. Dat is hier van. Van Siabri Del. Het is een fjouwer op dit moment. En daar werd klassieke pootje haken. Inderdaad. Probeer je op alle manieren qua naar de groentat te brengen. En die in de min, die trekt de Siabri naar beneden. Daar werd Hij doet klassieke goed bij pootje de haal. haken. Hij probeert daar maar naar beneden te trekken. Op hetzelfde Probeer je moment. op alle manieren qua naar de groentat te brengen. En die in de min, Ja, trekt de Siabri naar beneden. Hij doet goed bij de Ja. haal. Ja, die knibbel is op de groenwest. Dat Op is... hetzelfde moment. En hij met Del. Aan de rechterkant Western Tower. Ja, oh. Night Marshal called het. Ja. Western Tower Del. Siabri probeert Ja, die knibbel is op de groenwest. Dat is... En hij met Del. Sky's rechter. Op de groenwest. Night Marshal called het. Oren sporten is er respect voor Sky's rechter. De Sky's had altijd gelijk. Precies. Maar dan had iedereen Sky toen Sky's En dat is rechter. mooi, dit soort En deze wedstrijden we sport. altijd Daar op zie de je livestream. sport, is er Echt respect gestuurd van voor de Sky's bootlik rechters. naar mijn Sky's had altijd gelijk. Dus het is altijd een beetje nightje. Alleen wij hebben geen videoscheids als je hem dat kunnen bieden. Dit soort wedstrijden we altijd op livestream echt gestuurd van de bootlik naar mijn web. Van Western Tower. Dus het is altijd een beetje nightje. Alleen wij hebben geen videoscheids als je hem dat kunnen bieden voor voetbal. Beter aan. Daar weet nog meer. En je komt er tegenover van Western Tower. Ja, dat is echt een combinatie. Slaan je skoppen, maar je bent echt onworstelen. Precies. Daar weet nog meer. En dat kost. Oh! En hij werd Dat called. is echt een combinatie. Slaan je skoppen, maar je bent echt onworstelen. En hij ging naar Western Tower. Een mooi match. Oh, niet te verwachten, een mooie match. En hij werd called. Last match. En hij ging naar Western Tower. Een mooi match. Het weer te verwachten, een mooie match. Last match. Western Tower advance to the next. Volhouden. Belarusian team, Siabri! Dat betekent dat we straks na 2 ronden in de joggende ronde Western Towers en White Company hebben. En dat wordt hun match. Dat ben man die van dat betekent dat we straks hebben. Na 2 ronden in de joggende ronde. Dat wordt echt in om naar u te zien. Western Towers en White Company hebben. En dat wordt hun match. Dat ben man die Echt gewonnen echt hebben en van heftig. Kavalain hebben. Ja, absoluut. Ik zou bij dat wordt echt in om naar u te zien. Ja, ik zou bij White Company Krijg en een badje bij jou. denk zo dat echt wel de beste waard gaat winnen. Nee, absoluut. Dat is, ik zou bij battle. Ja, ik zou bij White Company en denk zo dat eens zwarte season waard gaat winnen. Nee, Dat absoluut is niet. volgende ronde. De battle. Catching those now. From Russia, Partizan! Volgende ronde. Je kent misschien de Partizan komt er in de lijst. From Het Russia, Russische team. Partizan! Dat zou het voor een nummer hier van Europa. Je kent misschien de Partizan komt er in de lijst. Hebben hier ertussen het Russische team. En dit team hebben we om ze laten zijn wie de baas is. Van Europa. Door dit team weer mooi. Hebben hier ertussen nu het West. En dit team hebben we om ze laten zijn wie de baas is. Een van de morsels die zijn het neemt. Een van de morsels die zijn het neemt. Partizan zit klein best. Partizan zit klein een aantal van Taurus klein meisje. Ik zie een aantal van Taurus klein meisje. De Koningsstreetvlag. Koning Street. En toen nog wat in trein hier de Master staat. De Koningsstreetvlag. Vorig hier de status beste toernooi. Toen nog open. Wat in trein hier de Master. En daarna dit hier de status van Master. Hier de status beste toernooi behoort open. En Dat is een daarna flinke dit groei. hier de status van Master kregen.
Dat is behoorlijk knap voor een is een toernooi flinke wat groei. in feite 4 jaar gewoon maar een beetje deed. Dat is behoorlijk knap voor een. Het hierop een toernooi wat toch redelijk in feite 4 jaar gewoon maar een beetje deed begon. Is teams als hierop komt ze toch redelijk naar Frisia. Randstad Frisia, echt dus. Is teams als We hebben de man van Tauros. Frisia. Randstad Frisia, echt dus. We hebben de man van Tauros. Uit Oekraïne. Ik denk dat Tauros nog wel een zwier klappen krijgt. Dat denk ik. Ik denk dat Tauros nog wel een zwier klappen krijgt. Trouwens, die woont van BSK. Ik een team. Wat Prime Sting. Trouwens, die woont van BSK. Partizans. Ik een team. Voormalige kampioen van Europa. Wat Prime Sting. En Partizans. Voormalige kampioen van Europa. En meteen actie. De slaghouders. En meteen Ja, actie. maar dit is de werk mooi door. De slaghouders. Ja, maar dit is de werk mooi door. De slagen op de kermen. En daar komt de clinch. De slagen op de kermen. Ja, dan En daar komt de dat is clinch. nou de vraag. Ja, de helft die probeert ja, dan En nog dat is wel. nou de vraag. Ja, dat wel. Van beide teams zien. En nog jouwer. Ja, De dat runner wel. van Partizan die hier hut was in inraam. Een fjouwer. Oeh, de mooie runner trap, van Partizan mooie die hier hut was in inraam. Oeh, mooie trap, mooie trap. Lekker om die reagbeurtje. Teams die zien ook de waar binnen. Lekker om die reagbeurtje. Dat Veendal. Teams die zien ook de waar binnen. Van wie is de Delging? Ja, Veendal. Van Tauwdel. Het is allemaal doorgaan. Van wie is de Delging? Ja, van Natal. Van Tauwdel. Het is allemaal doorgaan. Een dik. Dik. Nou, Salman in de clinch. Nou, Salman in de clinch. Ja, die man van Tauros die de boeten steert. Weet dat zijn teamgenoot net nog zwier hebben. Tauros die de boeten En steert. het is een uitputting, hè. Weet dat zijn teamgenoot Wacht net nog tot ik zwier hebben. een fout maak het. En het is een uitputting, hè. Wacht tot ik een fout maak het. Twee man van Tauros die vastzinnen. Bij bereageerd kan worden. Twee man van Tauros die vastzinnen. Het is echt een vervelende positie voor Tauros. Het is echt een vervelende positie voor Tauros. Taurus wat net per se een prime team is. En toch houdt het lang vol. Taurus wat net per se een is wel prime echt team iets is. om respect voor te haaien. Nummer 1. Oeh, dat is wel echt bijna iets een om respect takedown. voor te haaien. Oeh, En bijna een takedown. Van Taurus naar beneden. Nou is een kwestie van tijd. Taurus naar beneden. Nou is een kwestie van tijd. wat zien fjouwen. Maar hij houdt hier een goed vast. Van Partizan. Maar hij houdt hier een goed vast. Van Partizan. Partizan verdedigt zijn maat. Oh. Partizan verdedigt zijn maat. Oh. Ik Mooi beeld van het publiek. Mooi beeld van het publiek.
je hem suggereert, mooi drukje, volle publiek. En een wissel van Tabart. Nou, hij is even mensen onrust te nemen. En daar ben alle fjorters van onder heel dankbaar voor. Dat denk ik. Want het is uitputting. En qua helft mij de gear. En ze zijn klaar voor. Ze peppen elkaar op. En ze gaan los. Tower is snel in. Neemt Rijkot van de list. En ze roeken bloed. De zuster. Ze willen hut in. Ze hebben schoen dat ze in de krijgen. Het is geen onsterfelijk team. We zijn al gedel. Hudden slagen. Ja, de goede klap nu deelt. De eerste keer zijn we treden onder hetzelfde programma. Dan met het oe en een zielpans aan Ole. Van Partizans in de Taurus. De runner van Taurus die zo het maar weer dienen. Oeh. Dat is de eerste al del. De Murk. Oh, Medic aan de list. Stop fight. Onder Brutsen. Dan komt een extreem goed team van medical daar. We hebben de standaard EHBO en we hebben hier een speciaal team van enorm goede. Ja, ze kan wel zijn een search and rescue team origine. Ja, precies. Oh, de Braka komt erbij. Dit is mooi, man. Dit zijn mannen die ervaring hebben, extreme injuries, extreme klachten. Deze jongens steken op het wereldkampioenschap. Battle of Nations. En je kan een lang steenbloeien en volle haar. En het was hij stiet een applaus van het publiek. Het is wat waard. En voor chin applaus. Ze zijn op Taurus aan dezelfde agressie de wedstrijd ingeeft. Ja, hij gaat eruit. Er wordt zijn teamgenoten. Wordt een klap op de schilden. Een stukje respect. Ja, het bloed vol contact, vechtsport. Je kent het. Pegeliekje, martial arts, moskop, de maislaan, historisch correct op te vissen. Over 24 tot 40 kilo in extreme gevallen. De moskop slaan. Hier was net op een knibbelgewricht slaan. Moskop. En de cruise. Net op de cel slaan. En voor de rest was alles. Nekken maar absoluut net. En Bob. Ja. Voor de rest. Maskers slaan was worst. Op een nek springen ook leuk. Filters weer uit de hel. Marsen bepalen. Wat ik gebeurde. Zo is heen. Mooi moment voor de filters. Even de rust op de list.
Ja, dan staan we nou wachten wat morsels is er. Ik ben benieuwd wat er gebeurt, wat zo lezen. Volgens mij ben je wat zien wat het debat is. En net alleen nog de vechters komen van High Fat. 12 marshals, waaronder één Night Marshal. Helemaal Brazilië in het dak om voor het Masters toernooi. Die ben niet door de organisatie. En wat een graaf mooi. Night Marshal in het midden is onder andere een Pool en Per Engelsen. Onze ziektkant hebben we Nederlandse marshals. Night Marshal in het midden is onder andere een Pool en Per Engelsen. Onze ziektkant hebben we Nederlandse marshals. Ik ben benieuwd wat besprutsen wordt. Ja, kijk. Kun je vechten? Was vechten? Ja, nee. Ik denk dat ze graag willen vechten bij Dijbob. Nou, dat lukt me echt wel. Als het om mij leidt, dan hier kijk ik in steen. Maar ja, hè? Ja, het moet altijd veilig wezen. Is je een peer meester van White Company onderleest, buitenkant leest in het wit. Van wat ben je zo wat kleden om te gaan? Het voordeel is dat het waar nou ook een stukje bij mij zit als jij er duwt. Dan weer één dikke drek bent en dat kun je nog steeds een beetje zien in de lijst. Wij winnen hier van de morgen om zo'n uur. Wij moesten om 10 uur de field zitten rollen. We willen het uitstellen, een uur is 11. Maar het metaal rust het best bijste is. Ja. En het is ruinig en wiet en glibberig. Gelukkig is het lekker op klaar. Wat dat betreft respect van mijn hartmaat Frank, die jij hem de list bijhouden had. Probeer je om het wetter vol te helien, als ze vier het boer. Want toen we hier even mannen kwamen weer in het zwembad. Ja, het weer raar rond daar. Oh! Een illegale strijk, een illegale slag. Dus Partizan het een illegaal move maken, derde maar Taurus weg 4 man in het veld hè. En dit is dus conform de Bohut League regels. Partizan maakt het een illegaal move en hierom was bij 4-4. En het gaat het meteen. Want degene die slag maakt, had het dan als het doet uithellen. Check. Oeh. En we hebben jeder mij maken gehoord dat hij een gele kaart is uitdeelt. Klopt. Oh! En een dubbele takedown. En dan gaat het waardel. Het is 12-12. Het kan nou echt alle kanten uit. Dit is net wat Partizan wil. Oeh, het is 13-3 zeker. Nee, het was 12. En als nou als Taurus deze wint, kan het best wel eens dat degene die eruit leidt, in verband met de illegale slag, dat is net met in mij. Dus dat ze dan er in achterstenen. Dat is mogelijk. Maar zo ook een goed zo bij beide teams, ze krijgen wel onvuld naar 4. Ik tel in totaal tel het 10 dus. Is het zo? Volgens mij net, hè? Ja. Maar die illegale slag die eruit Oh, halen, die ja. is helemaal het hel. Dus het Ja, is ja. 15 fjouwer. Van derde oerhaan. Hij is goed jongen Bob. Ik denk echt dat hij een gele kaart krijgt net. Die kans is dik aanwezig dat zo meteen wil jaren. Dat ze dan de tweede wijze op het toernooi van Sferik mij krijgen. Oh! Huddenslagen van Taurus. Maar nou zit Taurus met 3 man steen. 13-12 van Taurus. Dus ik komt onze stream net helemaal maar wat er op het scherm staat. Maar
Taurus mij de overhand. Maar alles kan, ik heb het jongen. Alles kan, absoluut. En zeker mijn groep als Partizan is net als het leek het alsof de overhand had, maar het kan zo snel los gaan. Ik ben hun vechters, ik ben goede vechters. Ze zijn wend om takedowns te maken. En ik onderlist. Maar op positie blokkeert zijn zwet. Houdt hem bij de helm vast. Vechten van Partizan heeft het moeilijk. Zodra maar één van Partizan naar beneden gaat, is het draaien in. En dan het Taurus won. Van diegene dat geen dubbele takedown gaat worden. Precies, dan is het een 12 in en dan moeten we nog terug. Maar de Partizan vechter heeft het moeilijk. Zijn maat komt hem helpen. Ja, maar die moet zin houden. En het probleem is, hij kan hem wel proberen te helpen, maar hij moet echt om zichzelf denken. Of is hij degene die del gaat. Precies. En dat is dus nou wat juist. Ja. Ja, oh. Oh, en het is oer. Het is mooi wat zeg. De Taurus-vechter viel de eerste en wij zitten padding net. Hij wil net terug op zijn padding en geen metaal. En in sommige gevallen zelfs net inspadding. Precies. En dat is dus een plak waar ze net rekken. Worst. Nee, absoluut niet. Dan heeft hij een hele mooie stream op de beeld. En daar was ik nog een tijdje les van. Meeste team er weer bij. Voor wie dit, Bob? Is het voor Taurus of is het voor Partizan? Dit is een ronde bedoeld. Nee, dit is de rondes voor Taurus, maar maar voor... volgens mij is dit een van Partizan. Volgens mij is dit degene die deel ging. Precies. En dus just, het is een team van medische eenheid die echt met 10 scherp en alert op biest stelt. Ja, Partizan, hij zit weer. En hij krijgt een applaus van het publiek. Wolfetjena als Sam pak slaag neemt. Ik op best dan van Partizan. Dat ben teken, we zijn al je meesk. Je zien we een vechter van Bohutech ook me net vergis. Die... Is het net Guardians? Helemaal goed. Dus Taurus maakt het zich clear en Partizan maakt het zich clear. Warriors of Light is dat, ne? Of nee? Nee, dit ziet eruit als een tablet of een brigandine van Bohutech. Oh ja, zo bedoel. Ik dacht degene die hem holdt. Nee, precies. Ja, het is inderdaad een bericht van Bohutech. Yes. En natuurlijk niet mede mogelijk maken er onder andere wat sponsors. Ze hebben Armor Shop, Russia, Ace of Craft, Vitaly Grislav en Pushkarev Workshop. Het binnen armormakers en wapenmakers die het spul voor uw vechters maken en ze leveren je topspul. En elk een festival is dit en af en toe een sponsor nodig. Absoluut. En deze zorgen er voor dat er mooie prijzen komen. Dus dit is de ronde trouwens meteen. De winnaar van deze ronde wint de match. En als je toch dat 2 rondes net zwier nou een redden, dat is lopend. En alle kanten nog goed gaan. En ik hoop dat Jimmy Stuurs allemaal goed kennen jaren. We hier een beetje overstapprobleem, maar als het goed is alles wel hartstikke helder en mooi. Daar gaan we maar vanuit. Er wordt een appeal maken in 2 minuten. Er zit één terugzoeken naar wat er exact bad is. Ging gaan om illegale slag of illegale move. Of oorsom, of het wordt daadwerkelijk een illegale slag weer. Exact. Partizan wisten krijgt natuurlijk in de minderheid. Exact. Nou ja, ze had toen ook al op de filmpjes gezien en daar op hun besluit maken. Maar we zullen zien hoe dat nou wordt.
you, son. En we gaan los. 14-4. Dit keer een beetje terug onder. Beide teams met Burg. Aan de linkerkant van de lijst zien we meteen een actie. Oeh ja, mooie slag van Helmer. Prachtig. Maar ja, hier kon zijn maat net redden. Shotwork is zo belangrijk. Ik doe ik doe takedowns, maar ik doe traapje. En daar gaat, nee, oh! En nog een takedown. Hier rek uit balans. Hier meneer in eerste instantie. En dit weer een snelle ronde. Dit weer een snelle ronde. Partizan weer de klei maar en veegt Taurus heel snel naar de grond. Als je wist hoe lang deze match echt doorgehad. Dan weer een lange strijd voor beide ploegen. 20 plus minuten. En nou krijgen we Bayard. Het nummer 1 team van Rusland. Wat Prime, de finale, het kampioenschap. Het won dit hier in Monaco. Maar een chinstander die hun echt net de wedstrijd zal jan. Zeker net. From Russia, Boyan! Bij achterlusting. Een team dat hut vecht, een team dat snel vecht. En hier zien we Berpa, het oren Russische team. From Russia! Again, unlike Clash of the Titans. Ja, wat geven al zei, Clash of the Titans. Nou, dat geven we nou echt sham. Dit zijn twee hele teams, twee top 5 prime teams. Of course, this was the match of the final in Monaco in February. Ook een goed jaar. Bij deze match hetzelfde als de finale van Bohut Prime. Waar Berpa tweede wordt en Bayard eerste wordt. En moest nou gaan, degene die Koning Street wint, heeft meteen een finale of een plaak voor Prime te pakken. Absoluut. Daar gaan we los. Bij de 12 in het midden. Mooi. En het is meteen het onder de lijst. Met 2 teams die onder wagen binnen. Helpen die voorbij, maakt meteen scores. En dan wordt het hakt. Mooie takedown poging. Bayard te herkennen on hun bieten maar reden Tabbert en Berpa maar het Giel reed. En de berenpoort ook druk op hun schild. En soms dat eigenlijk wij hebben. Maar de Rasja. Nee, ik bedoel meer in de scène van Berp. Nou, Berpa, ja. En nog niemand is del. Iedereen zit maar in de clinch. We wachten tot er een losbreekt of een fout maakt het.
Ja, ik sta eenhandig wielen, die komt om. En Shielpans op zijn middel. En die komt on. En ik die paas in de clinch. De iedere moment. En zijn Falcons een klem. En ik om deze kant, steeds nog Malcolm in de clinch. En hij wordt hut drukt. En hij wordt hut grappelen. Het ziet er misschien uit als een beetje knuffelen. Dit kost het energie. Dit is misschien wel het zwaarste onder sport. Dat is het zeker. Klap me incasseren is één ding. En een conditie houden. Op dit maar dat gewicht staan om die hinnen. Dit vol te houden. Het nadeel is, de klappen komen eigenlijk net meer aan. Als je met die Jerm Savers is, dat is maar een lietse slagjes meidje. Precies wat zei ze, kerst geen hudde slagmaatje, de kerst net de volledige lengte gebruiken van je zweet. In dat geval zou ik zelf juist zeggen van brek los of probeer van takedown. Maar slaan, ja het is vervelend. Maar meer dan een beetje vervelend, dat brengt naar taf. Oké. Het is strijdje 4 voor Bearpaw. Deze zie ik net verwachten. Ik ging stiekem heel te zetten op Bayard, omdat het zo'n goed team is. Maar het is nog maar de eerste ronde. Het is maar de eerste ronde, daar zet me geluk in. Ja, dat ben een goede klappen. Dit is 14-2. Dit is het. 14-2. Ja, hier is een 14-2. 14-2 is het trouwens. En aan de onderkant van de ja. list. Ja. De oortwaas. Oh! En de Git Padel. En het is plaats voor jou. En ze wil het hellen. Wat? Oh ja. En Bearpaw, mooi eerste ronde oefening. We zijn in de 12e. De vanavond hier. Ja, ik ben 12 groot, maar niet doen qua. Het kan alle kanten nog goed. Bayard clear. Bearpaw clear. En we gaan lopen. Burn. En meteen een clinch aan de linkerkant. Bearpaw die zijn maat naar voren drukt zodat hij net omgeet. En Bayard die er oerheen probeert te mappen mooi de bielen. Het lijkt alsof hij net goed bij kan. Een mooie wisseling van slaag met de Falchion en het schild.
Ik ken gewoon de helemaal wel zien dat het echt goeie raken klappen binnen. Nog steeds 12-2. Dus juist de beide man die erachter staan, opzien zijn, de andere team nooit in de gaten houden. Just is daar op het podium Gavin Stewart, een commentaar onderlezen van voor het publiek. En dan steeds 4-5. Hullen slagen. Oh! Oeh! En die probeert hem 10. Hier van Bayardel. Het is een 4-4, alles kan nog. Maar ze hebben de gewoon. En hij wisselt. Oh! En zo stemmen wel leak. En nog in dit paar mooi, het is 12-2. Dit is erg interessant. Zo zie je maar hoe snel het kan verhoren. En de vechter van Beat onder de rechterkant die een betere positie heeft, maar de handen worden de nekken van de vluchter van Berpa. En ze zit ik aan de andere kant andersom bij Berpa. De oerhan het op een 12-handige vechter. En er binnen teams buiten uit Rusland meerdere keren zulke vochten, weten wat ze onder elkaar hebben en weten wat ze kunnen verwachten. Oh, de helper probeert daar los te komen. Oh, en die komt. Oh, Oh. Berpa helpt zijn maat die zeer het omkomt. En er wordt flink pootje haakt zoals Joost. En wat een uitputting is dit. Nu is Nelson Marshalls op achtergrond. Oh! Oh! En dat was die van Berpa. Dit kunnen betekenen dat Berpa pakt. Ja, wat ik al zei, poetsen en je bent bijna maar. Was je juist invechten van Berpa, had hij hem beet. En door het vechten die redt hem op zijn bop en hij get down! En dat is voor Berpa. Een verrassende uitkomst, ik hield het bij Jart. Maar Berpa doet de stand bij het smaak is. Uit Engeland, in Western Tower, uit Rusland. Shelkar heeft een liedje knul van de tijd, een stukje respect, mooi gevecht, iets wat zo gebeurt. Ik had meest een goed deel worden. Buiten naar de tijd, ik terug de zinstanders, vregen of alles goed is. We hebben het goed, jongen gevochten, maar kameraadschap is nog groter. Deze is aan de achterkant 12 vechters White Company op de reserve clear staan. From Russia, Western Tower. Western Tower die de list nog zo hierin. Opponents. The team that saw the final recent tournament, which was an epic game. From the United Kingdom, White Company! Dit ben ik twee teams die ik ook goed ken. Het laatste Noorwijs samen gevochten. Hij is telkens een gelijk spel gehad. De lengte van het totaal van alle gevechten die bijna een jel horen. Hij wint 4 gevechten van
4 minuten. Nog beide game verlies. Dit wordt een hele interessante match. Beide teams van Cleva. Rustig opbouw. Meteen actie aan de linkerkant. Zo zus hier aan de linkerkant. Dat zou elkaar helpen. Als de ene slaat, dan reageert die buddy daar meteen op. En we ramp op zijn heup. En over de actie. De actie. Daar giet er niet de White Company. Christian van Huus. En daar giet het helemaal. Bij zijn elke dikdel. Het is Chelsea Fjouwer en nog een takedown. De oerhand voor Western Tower, het Russische team. Het ziet eruit dat ze werkelijk binnen. En dit is mooi, dit is mooi! Hele probleem! Ja, en hij giet wel. Ja, dat komt snel meer uit. Als ze naar achter in de taal hangen. Het is een fjouw situatie nou. Dit wordt moeilijk voor White Company. Maar poetsen het uit. Paul Kusak hier aan de linkerkant van de lijst. Hij zit in een probleem nou. Hij zit in een probleem, maar het is een vechter die vindt deze uitputting slachtoffer winnen. We kennen net een pakwoord en een knietje. Hij houdt staande. Dus aan deze kant van de lijst hebben we 12 Western Tower. White Company en dezelfde situatie aan de onderkant van de lijst. Hij probeert zich naar de hoek te... Oh, en hij is door! Western Tower. Een mooie eerste ronde. Maar zoals ik zei, deze meesten weer ze vaker 4 rondes in op dan dat ze telkens een ronde doen of een gelijkspel maken. Het ziet er nu uit dat we als een Russische finale krijgen, Partizan Berpa en Western Tower, maar ik gun het de man van White Company zeer erg. There might be a closer formation. Okay. En weer los. We hebben 10 raken kap nu. Stem on the list. We slagen en er komt een takedown. Oeh. Mooie eerste kant van de helft.
very effective. White Company in de hoeken. Wij krijgen krijgen dat Partizan de Berpa die ook net vergeet in een grut in een koepelende club zitten. Alsnog? No countries have been founded as of yet. Dit is dus de Engelse vechter, de 1200 gehalvedeerde vechter. Zijn list ontpint en op zo'n manier dat de Rus zijn wapen net kan gebruiken, maar hij wil op de heupen van de Rus kan slaan. En dan verderop zullen we 4 man in de hoeken staan, 2 Engelsen en 2 Russen. Beide teams jouwen geen groen. Western Tower die van de helm gaat. De achterdel om naar beneden te drukken. Nee, hij lukt. Oh! Finally, White Company has broken a deadlock. Nou, de Engelsen doen het al. Zat we zo in zijn binnengeweer. En het zou me niks verbazen dat deze ronde White Company gaat en dat we een ingaan voor een tweede ronde. Ik kan zetten nog eens dik in. Er zijn 2 goede teams die beide geen groen jouwen en die beide trommelen gaan. Nee, deze teams kunnen geen please. Ja, maar dit trekt los. Let zijn maat achter. Oh, die komt er hut in. En er werd huttenbrand. Dat is een echt kritieke slag. Draaien Western Tower vechters, zijn list pint onder de kant en Jericho zit door de duo staan. White Company nog altijd met de verhaal. Hij heeft het moeilijk. En die man van Western Tower gewoon, die incasseert het maar. Op de achterkant zie dat de teamgenoten, hun eigen teamgenoten, ontmoedigen binnen en ontcoachen binnen de reserven. Hij is aan het zien en dan zie ik hem weinig te slaan. Dit is de slag, dit is incasseren jongens. Zo. En nog even Western Tower naar beneden. Nou kan White Company het echt pakken, nou matten ze het eigenlijk moet pakken. Maar het is saas hier. Er is een break called. Terug de... Oh, de tijd is voorbij jongens, de tijd is voorbij. Het is eruit in 4 win voor White Company. Dus we gaan het redden ronde in. Als ik nog de nederige wissels, dat is 2 rondes achter kwastinnen dan. En zeg zo'n ronde als dit, dat is zwier.
Beide teams smijten zich langzaam gewoon wat kleren. Om die Oceans 4 derde ronde in te gaan. Round 3 of Western Tower versus. Iedereen zit wel klaar. Ronde draaien. Now will be settled in 2.5 minutes, which is the time remaining. White Company die er agressief in komt. En neem meteen 60% van de list om een oerhond te nemen. Some views shared between these two teams. One of course is no longer than that. Kom even bij jou, want jij Go on. Armor failure onder Jermen. Dit is erg naar. En niet nadeel van White Company. Als die armor net in orde is of het hing erbij, dat is natuurlijk, zoals je hier goed kan zien, net veilig. En we staan vlaggen terug de man. Maar het is van je eigen veiligheid. Ja. En er werd een hut insprong. Is certainly tightly fired by the fighters. Goes once again into that corner. Het erop wezen dat ze Jermaine met ouddekken in verband. Want echt als het op de groen zit, kun je alsnog klappen krijgen. Afmezen die de stroom verkeren. Exact. Fighters loose now. They might choose to go elsewhere. The other is to switch with the pole one fighter who was able to get the weight down on the fighters. Oh, Dekkie! Snel rennen naar de list. Naar je wapenkring van zijn vrouw. Dus het is nou een fjouwtje in draaien. Balance of numbers not enough to help White Company. Now let's all one down, Western Tower. Give a bit of advantage. En hij ligt er nog, delta keer. Ja, beide! Let's fight stop. Victory therefore. Western Tower. En deze ronde ging naar Western Tower, het Russische team. Goed in, goed vochten. White Company. Heel erg goed. Beide teams verlitten de list. Als je een stukje vriendschappelijkheid. En een mooie dictie die vervoerd wordt. Onze Russische collega's links van u komt daar erg een laatje. Sabisa is er een die wel net spelen. Nee. Dat je per gewoon in.
Een soort publiek hier, Joert. It's 3 fights in a row, and they need to have rest. It's not about us, it's about them. Technically, they have 3 fights in a row. This one previous. Dat zijn alle wachtje wat nou kunnen doen qua de list onderhoud nodig is. So, as the next fight will involve Western Tower, there will be at least a 10-minute break. Komt 10 minuten pauze. To the absolute final stage Omdat aan een van de teams die het vochten had, meteen weer had. tournament. So, stay with us 10 minutes. Dus Back here. we jou even 10 minuten pauze, zodat de meisjes op orde kunnen komen, even kunnen resten. En dan we met volle kracht en naar je moed terug kunnen gaan. Dus aan Bear Paw in Western Tower. Ja. Dus als je moet plassen, ga plassen. Ja, dat is goed. Doe ook. We are coming. Yeah, the best of the best. The best of the best. It's the Russian people is the most beautiful. But the English are growing up. Er is dus een liefste break van 10 minuten. Op deze manier kunnen vechters op adem komen. Het eerste gevecht dat plant zou staan is Partizan en Bear Paw. 2 Russische teams. Zoals ik zei, die bij elkaar bij de Gruttel Koppelen de clubjaren en gaan net zo'n gevechtje. Dat betekent dat de eerstvolgende match Bear Paw en Western Tower is. Het is dus, zoals we spelen, een Russische finale. We are the referees. For us, the most important thing is to preserve the life. En als ik het goed heb begrepen, is de match Partizan Bear Paw die net teruggaat, Joen on Bear Paw. Dus die gaat terug als winnaar van die match. In the life of the no, because the rules and the regulations are so strict. We are so strict. We work in Brazil, in Chile also, as marca. En net al in Gavin Stewart stiet hier op het podium bij de list. Ik heb de local burgemeester van Lauwert die azen de medailles oerhandigd in de nummer 1, 2 en 3. Voor het begin van de knockout fase en de finals. Het heerlijk even een wutje houden. En de teams tasprutsen en succes wensen. A very beautiful city. Yeah. And the field, the country is the same as I understand. Yeah, we have the same cows. Same cows? Yes. And the sheep also. The same. A present from Argentina. The national. Only 3. National team.
Nee, hebben we gehad. We hebben Patis en Berpa. We gaan niet gevechten, dus Russisch teams komt Berpa uit als winnaar. Messi and no Maradona. Maybe yes, but they don't have money. Too expensive. We have credit problems. We're quite Bad mom. Politics are too bad. Máxima. Yeah. Tomorrow in the list. No, Brazil. Little better, not so much. Had haast een gevecht beginnen, komen we zo weer bij hem om. All places. We go all around the world. Making the... Now enjoy. Yeah. Enjoy. Thank you very much.
so much. I did get a refreshment and I'm very happy about it. Oh, this was made for me last year. Because I had a small obsession 2 years ago with the slow buffers. So, yeah. Maar een rock, paper, scissors. Als we steampapier skeren. We go to the second fight. Entering in the list now from Russia, Western Tower! Western Tower die de list in rent in de zwarte tablet. Ze kunnen zo meteen zijn bearpaw. De man die van White Company won. Of a hard-fought victory against White Company. So I've been allowed time to rest, and of course they will be fighting in the next fight. So they'll be allowed some rest time for that as well. Entering the list now, representing World Bern from Russia. Ja, dit wordt er van je. Mijn maat Bob. Zijn we klaar voor? We hadden nog die naad aan. Dit wordt een denderende finale, jongens. Ik denk volgens mij nog meer als ik ontvechten ben. We'll come right to the two last fights. Het waren lastige vochten. Of the men's 5 versus 5. Ah, dat is dan van de mooie dit keer. Tomorrow, however, we'll have the Want women's morgen dan hebben we de vrouwen erbij. 12 versus 12 En die staan er echt net minder om. So we also have a full Dat gaat lekker goed, huts in hut. Dat binnen een aantal teams, ik uit heel Europa. En de boeten, na de vrouwelijke vochten hebben we dan nog de tolven, het zijn tolven. De tolf is tol van de heren. Maar aan het einde van de vrouwen, daar heeft deze 4-5 een round robin, dus Ja. ieder team van de vrouwen giet in elkaar. En daar denk ik nog een keer de tolf is tol van de vrouwen. En we gaan los. Dat is morgen zeker waard om te komen. Dan kun je dit in het echt zien. Alhoewel je mij natuurlijk naar huis wil luisteren. Maar ik kan niet lowen. Oh, je giet wel snel naar mezelf. En hij komt ook. Oh! Maar die is eigenlijk naar de hoek om. En ik giet bijna nog iets. En hij komt los. Wat ik al zei, de struik was samen makkelijk hoe je die op de grond leidt. 12 van Western Towerdale. Eentje van Bearpaw. En dan hut op in hak. En dan komt de takedown. En dit is een truitje 2.
Vechter van Western Tower er in de hoek gedaald. De 12 man van Bearpaw. En Ian van Western Tower. Ken een vechtje. Deze de rechterkant van de list. En dit is op livestream mooi. En zo zo en een keer zit jij. Maar van bij is het nog spectaculairder. Ja, dat is net een feitelijk. Dus als het is net in de eer en als het erin. Ja, dat denk ik maar een keer. Dus de eerste ronde gaat naar Western Tower. Excuus. In de Bearpaw. Mijn fout. En de vechter van Western Tower is weer de Sussemuurt Heigen. Vechters clear. Vechters clear. En geen. Oeh, daar is Ian heel erg voorop. En de mooi achter. Mooi achter de linie sneaken. En een mirakelklap. Wij zitten hier in fouten maar een aantal meters van de list zelf al en we jaren klappen, jaren duidelijk. Ja, heel duidelijk. Zo yes, dat de maten. Oh, en die van Western Tower Del. Ze proberen elkaar uit de was te houden, maar net alles is voorkomen. En ik heb bijna hier deel van Bearpaw. Ja, maar en uit het redden. Mooi. Het oer aan en het is oer. This 5-0 victory for Bearpaw. Comes to the champions. Dit zijn al 2 rondes voor Bearpaw. De vorige ronde die net is volgens Sympathisant is Joen om Bearpaw. Dat betekent dat het 2 rondes is. En daarmee ben ze automatisch al nummer 1. Nou is het als Western Tower en Partizan die volgt ze om nummer 2 en 3. Omdat Western Tower ze krijgt al het vechten en natuurlijk een hudden matches was, krijgen ze even een paar extra seconden om even uit te puffen. Waarschijnlijk zullen de reserve vechters die ze krijgt net in de listing in willen zetten bij deze ronde. So that means that victorious this tournament. However, there is still one more fight to go to decide the silver and bronze place. That will be between Partizan again and Western Tower, and they will be granted a few minutes break. Do not forget that the award ceremony will be at 9 o'clock on the main stage of the Imaginarium Festival. Don't miss out on that. A few minutes more for Western Tower. En het is hoe het hele dag droog mooi publiek. Zo krijg ik de ronde Bearpaw in Western Tower. Die naar Bearpaw ging. Dat betekent dat ze met 10-12 wins op hun namen hebben staan. Zoals we jij zijn, morgen ben ik de vrouwen te zijn, 4 vrouwen. Ik liep goed, hartstikke het vechten. En daarna hebben ik de tols in tol van de vrouwen, maar daarachter de prijsdrieking voor de vrouwen. En we sluiten dan morgen dag jou, maar de tols in tol van de mooie. En dat wordt echt een
de vrouwje als de malje. Het gaat altijd hut om hut. En het is ook een spektakel om tof te vechten. Oh, echt wel. Once again, remind you that the women's categories will be tomorrow. Partizan giet de lissel in en ziet klaar. Ik verwacht dat Western Touw die even lange tijd nodig heeft om op adem te komen. Publiek al bedankt. Ze volgen mensen binnen op het terrein. En het is mooi om te zien hoeveel het publiek hier op alles kan. Van nou, morgen zal iedereen zien zeg maar, op de tribune vol. Zoals dat deze sport toch ik onder iedereen steeds bekender wordt en dat meesten het mooi vinden om naar te zien. En via het net het Imaginarium Festival. Ja, want dat is het mooie hierin. Je krijgt 12 van de prijs van hier. Dat is zeker weer. Dus kom om, mooi zijn al. Het is echt de moeite waard om dit van dichtbij te zien. Het sprookjesbos van Imaginarium, maar alles wat erbij zit. De muziek en het verhaal. En daarnaast Canning Street. Boven het Masters. Maar het spektakel, huts in hut, metaaltje in metaal. Dus nou een wachtje tot vjochters van Western Tower een beetje paarden mee kan. En deze ronde kiest voor het tweede in de derde plak. Degene die deze wint is die tweede. Berpa neemt de kroon van Canning Street. Omdat ze hem sowieso hebben. Die Russische team. Die beide lid binnen van dezelfde club. Vechten net in elkaar. En die ronde ging naar Berpa. Het is nou nog rustig meisje, maar als aan het gekletter van de wapens losgaat, dan gaat het echt los. Ik ben benieuwd hoe lang Western Tower nog nodig heeft. Die zullen de listing stappen. Maar ze zullen wel echt moe wezen. Het ben een wedstrijd op wedstrijd op wedstrijd. En het gaat maar toch. Ik vjochters ben graag publiek, hoe is uw strategieën? Kom eens een. Wij moeten alles meemaken van illegale slagen tot wapens die oer holen en vliegen, tot rein tot zinnen. Ik heb nog weinig wapens doen die brutsen binnen. Ja, brutsenwapens hebben we inderdaad weinig zoen. Het gebeurt ooit eens vaker nog dat iemand maar een helbaard, een grote 1200 bielen, dat hij erom in gaat, of dat een bielenkop eruit vliegt. En hier zien we Western Tower de list inrennen. For the third time in a row. Ja, respect voor deze man. Om zak kwaad, achterkwaad, safhaak de vjochtje, dat is. Western Tower! En ze krijgen applaus. En terecht. Their opponents Wolfetjenne. from Russia, Partizan! En Partizan. Western Tower die een kruisje slaat. Voordat de kruisje op hem slaan wordt.
En ik kan het oppompen. Duidelijk de Jernbuurs op achtergrond. Zo pompen ze wel lekker op. De adrenaline goed erop lief hen. Zo dat, het is goed om dat goed in de hoorn te krijgen. Het is goed om van tevoren te schreeuwen en die adrenaline op te laten barren. Dat als er erin is, dat als een beest kijkers gaan. Maar buiten de list ben ik qua vreun, maar binnen de list. Maar het is ook weer al wat heen kan. Friendly, violent fun, op zijn Engels gezegd. Exact. En voor een skip potje stoeien. Ja, en dan. En dan nog wat. Last fight of the evening. Make some noise for Partizan of Western Tower. Dit is de laatste pot van de jongen. Het publiek dat let zich jaren. En het publiek wat de hele dag vol aanwezig is. Van de morgen naar Rijn. Ook dat je hem toezeggen af en toe zou zitten van slas en te razen en te klappen. Want dat verzinnen deze meesten echt. Van Partizan goed in de lijst onderdrukt. Ja, meerdere clinch in de list stonden. Oh, lekker. Zo. Dat is hutje in hut. Dat is echt mooi. Volle agressie, volle beweging. En ik mijn bukker is gewoon op mijn kwijn slaan. Je hebt net op mijn grut van een skill en was er maar dorst. En ik heb bijna hier van Partizan, maar hij bloedt erin. Weet zichzelf weer te herpakken. Partizan die de hele tijd goed rusten, compleet op adem is kwam, compleet op energie kwam. Western Tower die draaien, moeilijke slagen, zien het al. En ik heb bijna hier de helft. En Partizan en Western Tower. Double takedown. Oh, mooi escape. Oh, en weer een dubbele takedown. Het is 12-2. Ja, de vermoeidheid is te merken. Maar alsnog doet Western Tower het goed. Absoluut. Als het vergelijkt met het energielevel bij de jongens erop zitten. Dan is het echt bizar goed hoe ze zich met het stand houden. Absoluut. Kijk, duidelijk de ademhaling, zien we die vechter op een groen. Die nou op rust probeert te komen van de volgende ronde eigenlijk al. Dus klappen komen goed om. En terwijl het 12 man onder de list hingen, binnen de 2 runners goed onder wegen. Beide mijn beukelaar. Vanuit hun eigen team is nou oppompt. Een team krijgt waarschijnlijk die raast wordt. Om de vechters naar je moer te gaan. En het wij achter hem, jongens. Dat is net de beste positie. Mensen proberen te... Maar de halve dik komt erbij, probeert de slag te lopen, en maar het probeert lukt hem aan niet. te pakken. Ja. Ik denk dat die man van Western Tower te wurgig was om nog echt een wat te doen, maar hij liet zich nog steeds hilden. En dus dat als je al vecht, dus onder list beet houden. Ja. En dit ik een beetje pak altijd als rustmoment om één op aan te komen.
middellist. Dat is zeker weer. Het is de vermoeidheid die te merken is. Oeh. Partizan die de handlast probeert te krijgen bij Western Tower, je verloren. En een knietje in zijn burg. En dan gaat Partizan bijna del. Een stuk einde van het hout in de rouwtjes wel. Maar het maakt het net zo veel uit. Dat leeft het wel. Dat is wat erg. En daar is dus de sport net echt van. En wat gebeurt er? Yo, denk het is. Het is met al of jou goed onder wegen. Ja. So this round goes through a 2-all draw. Maar dat hier. 2 close to 4. Dus een leak spul. De zus hoe erg de vjochter is. Hij bloedt in de list in, dus dat betekent dat hij nog een ronde gaat. Dit betekent ik. Dat we sowieso 3 rondes krijgen tussen deze Russische teams. En we gaan wij. En ze gaan weer hut in. Het gaat echt hut om hut. Ondanks de vermoeidheid. Oeh, gevaarlijke move. Oh! En lijkt erop dat er iemand achterom komt. En ja. Het uiterlijk is druk. Het is. Deze ronde lijkt het voor Partizan te worden. Ja. En het is goed. Dit is. Ja. We hebben team op achtergrond wat met ons spreekt. Stukje vriendschap. Zij is het wel. Waarschijnlijk wordt een fles vodka hier getrokken door de Russen doen. Kwas. Of kwas. Een lekker drankje uit Rusland en Oekraïne en omstreken. Maken van fermenteerde roggeballen. Dat moest het maar bedenken. Ja, maar die meisjes komen goed in volgens mij. Ja, de vermoeidheid is duidelijk te zien. Ja, en door de vermoeidheid heen. Het is echt zwier. Het is één tros zetten. Één tros de soerapel heen bieden. Ja, en ik door de pine. En door de pine. We zijn nog niet dat iemand hut willen slaan. En die slagen komen binnen. Ja, dat is toch alles van je hoed. Ja, ik zie het direct in de interview en ik hang die kant dus al je op de linkerkant voert van mijn dijbeen. So, the night master calls. Next round of Partizan and Western Tower. Ronde draaien. Als Partizan deze wint, is het vlak 12 voor Partizan. En draaien voor Western Tower. Western Tower gaat ondanks de vermoeidheid aan om dit te pakken. Lekker de bekken hier. En krijgt dus White Company. Het Partizan alleen nog maar. Vjochters maar één handige wapen. Geen paal. En dan zus je me luids in een keer op een Partizan. Dit is een man die geniet van het hulpvechten. Maar de zus ik dat het vermoeidheid thuis zijn.
aan beide kanten inmiddels. Oh, mooie klappen. Oeh, hij krijgt slagen op zijn hand en die komen binnen, die zeer. En ik versterk voor West Tower. Oh. De zus die jij me in doet daar. Ja. Die komen goed door, dat doen ze weer. Want snel zet er meteen weer in. Oh! Oh, en nou geeft het eraf op hem qua. En nog even voor Western Tower Del. Het is 12 draaien. Dit kan nooit lang meer door. De vermoeidheid, de overmacht. De hoed nog maar hier naar beneden voor West. Wat gebeurt er? Is het een break? Of is het een hoed? Partizan een sterke winnaar van Absoluut. deze ronde. Dat betekent dat zij maar een zilveren medaille van trokken in. Berpa het goud en Western Tower neemt het brons. Maar Wolf het chinnen, hè? Absoluut. The award ceremony will be on the main stage, Imaginarium, at 9 o'clock. Join us there. Wie het voor jou? Dus de livestream zal zo meteen stoppen. Morgen ben we er weer. Meesten, kom del. Het is de Party of the Year, zeg maar sissen.